Ja. Wat ik... Niet even opgaan, zaten of zo. Je doet wel even op remmen. Hoe moet dat? Kijk daar. Ah, ik snap het al. Zet rem. Chic. Ja, hier slaat me. En nu je beentjes voorin, hè? Ja, het gaat niet. Jawel. Wel, niet waar. Jawel. Niet waar. Het gaat hoor. Niet waar. Wel. Niet waar. Praat niet zo. Ja, wacht dan even. Godverdomme nog een toe. Het gaat niet zo. Ben je geil? Snap. Ben je Ja, geil? hier slaat me. Dan ga je met. Ik kan met je reden hoor. Ik kom niet vooruit. Duwen heet dat. Oh, terugklappen. Ja, da. Ik kreeg een lachgrap. Hij moet in mijn broek Wacht, dan probeer maar wacht. Ja. Oh. Ja, wacht. Duw dat mee, dat zie je. Dan kijk ik op het kastje. En dan zet ik. Ja, wacht even. Zet hem op het kastje. Nu weet ik hoe het gaat, joh. Nee! Zet hem op het raam. Ja. Ik moet zo hard pissen. Oh yeah! Oh. Had ik wat vandaag, toch? Laat eens even kijken. Nee. Ik heb